Inwoners Neder-Rasselt verzamelen zich massaal in het gemeentehuis in Malden. Ze willen de wethouder ervan overtuigen dat een groot AZC niet past in een kleine dorp. Wij zijn niet tegen asielzoekers, maar dit plan van 150 asielzoekers is te groot voor Neder-Rasselt met 800 inwoners. Wij vinden het een idioot plan. En verder in het nieuws vandaag. Nijmegen hijst Pridevlag aan Stevenstoren voor Coming Out Dag. En Museum Kinderdorp Neerbos weer open voor het publiek. Gisteren in het RN7 regionieuws was te zien hoe inwoners van Neder-Rasselt massaal in opstand kwamen tegen de mogelijke komst van een groot asielzoekerscentrum in een dorp. Gisteravond, tijdens de gemeenteraadsvergadering, was er ruimte voor inwoners om in te spreken over dit onderwerp. Verschillende inwoners lieten tegenover de verantwoordelijke wethouder weten waarom zij dit geen goed idee vinden en de opkomst was behoorlijk fors. Ja, de opkomst is zeker fors, want ik zie mensen met grote getalen hier naar binnen lopen. Dus het speelt zeker wel hier in de buurt. Nou, vanavond gaan we verschillende bewoners te horen krijgen over hoe zij er tegenaan kijken. En van daaruit wordt er natuurlijk volgende week een beslissing genomen. Ons dorp zo klein, zo veilig en gastvrij. Onze gezellige buurt rustig, groen en saamhorig. Midden in het hart van dat dorp, midden tussen de bewoners van onze buurt, wil de gemeente Heumen 150 of misschien wel meer asielzoekers plaatsen. Het maakt me enorm verdrietig, boos en bang. Zoek een plek niet midden in een dorpskern. Dat zou leiden tot ontwrichting voor onze gemeenschap. Een buitensporige last voor ons kleine hechte dorp. Want nee, Neder-Rasselt is niet tegen asielzoekers. Maar er heerst wat angst. Angst voor wat de gevolgen zijn voor deze plannen. De berichten die wij uit Graven krijgen. Waar mensen samen de deur niet meer uit durven. Wij zijn niet tegen asielzoekers, maar dit plan van 150 asielzoekers is te groot voor Neder-Rasselt met 800 inwoners. Wij vinden het een idioot plan. Er wordt heel erg gehamerd op overlast, onveiligheid, criminaliteit. Er zijn ook locaties in de landen waar mensen harmonieus samenwonen. En natuurlijk, in elke doelgroep, maar ook bij onze inwoners, zijn er zogenaamde rotte appelen. Dus dat kan je nooit voorkomen. En ik begrijp die angst dus wel. Op basis van de spreidingswet zou Neder-Rasselt zijn 7 asielzoekers op moeten vangen. Zij zijn met hun hele gezicht echt van harte welkom bij ons. Om zelfs met ons en zelfs met onze hulp een nieuw leven op te bouwen. Maar deze omvang, deze aantallen kan ons dorp niet dragen. Ook dat zou nog in het verdere proces moeten landen natuurlijk. Je kan het zo opzetten dat het ook een meerwaarde heeft voor de samenleving. Ja, en over het proces wordt ook wel aangegeven van er is nu maar naar één plek is er eigenlijk gekeken. Mm-hmm. Nou, die ene plek was in onze optiek namens het college de beste plek. Maar als de politiek een vergelijk wil kunnen maken tussen verschillende locaties, ja, dan hebben wij dat uit te voeren natuurlijk als college. Dus dan gaan we dat ook doen. GroenLinks, voor politiek dichtbij valt te lezen en samen met de mensen. Beste GroenLinks, wij zijn hier allemaal samen en wij willen gehoord worden. VVD, jullie zeggen een gemeente waar het goed wonen, opgroeien, werken en ontspannen is. We doen het samen. Beste VVD, hier zijn wij. Wij willen het samen doen. D66, jullie zeggen het bestuur dichter bij de mensen brengen. Om mensen invloed op hun eigen omgeving te geven. Beste D66, luister naar ons. Het is onze omgeving, maar het gevoel van invloed is verdwenen. Jullie hebben een taak om naar ons burgers te luisteren. Zorg ervoor dat volgende week de gemeenteraad geen doodvolle steek voor het mooie Neder-Rasselt. Mensen hebben ook het idee dat ze juist niet voldoende worden meegenomen. Begrijpt u dat? Ja, maar ook dat is een uitvloeisel van het proces. We hebben gemeend om eerst te formuleren, ja, is het een mogelijkheid? En daarna pas met alle mensen in gesprek te gaan om te kijken of die mogelijkheid ook kan landen daar. Want als je van tevoren al zegt van nou, we gaan het daar doen en daarna mogen mensen pas meepraten. Ja, dat is niet zoals wij willen werken in de gemeente Heumen. Aankomende week wordt misschien wel een hele spannende, maar ook drukke week. Hoe kijkt u daar tegenaan? Nou, ik denk dat we nog wat huiswerk moeten maken en dat de raad uiteindelijk volgende week donderdag een besluit zou moeten nemen over welke kant zij op willen gaan. En daar zullen wij als college iets van vinden. En ik denk dat we wel gezamenlijk tot een goede richting kunnen komen. De commotie was inderdaad groot. Verschillende bewoners hebben gesproken en ze hebben vooral aangegeven zich zorgen te maken over de veiligheid. Ze maken zich zorgen over de toekomst. Waar gaan deze kinderen uiteindelijk naar school? Ze maken zich zorgen over de ontwrichting van hun eigen dorp. Maar ook over welke voorzieningen zijn er eigenlijk.
Desondanks werd het door de raad goed opgevangen. Zij gaven terug, hè, jullie als bewoners hebben jullie je goed voorbereid. Jullie weten waar jullie het over hebben. Ook goed dat ze met zo'n grote aantallen kwamen. Maar ik sprak net al verschillende bewoners. En een van die bewoners gaf toch wel aan... toch wel het vertrouwen niet helemaal te hebben in wat volgende week de uitspraak wordt. Ja, ik heb het idee dat het eigenlijk allemaal een heel eind al beklonken is, zoals het op mij overkomt. Aangezien ze ook over andere locaties wordt echt niet gesproken, daar willen ze niks van zeggen. We zien de problemen van Graven, die ellende die daar is. En daar word je nou dan even zo letterlijk in de schoop geworpen. Ik vind het nogal. Ja. Volgende week is natuurlijk de uitspraak. Hoe kijkt u daar tegenaan? Ik hoop dat ze werkelijk, wat ze enigszins een beetje beloven, nog werkelijk willen kijken naar meerdere locaties. Maar aan de andere kant, ik weet niet of ik er vertrouwen in kan hebben. Ik denk, ja, de sprekers van Nederasselt hebben toch ook wel heel, heel mooi en duidelijk een goed verhaal verteld, vind ik. En ik hoop dat er enigszins naar geluisterd wordt en iets mee gedaan wordt. Maar we gaan het volgende week meemaken. Dus we zijn zeker van de partij volgende week. Vandaag is op de Sint-Stevenstoren in Nijmegen de Pride-vlag gehezen ter ere van Coming Out Day. Deze dag staat wereldwijd in het teken van het vieren van diversiteit en het creëren van bewustzijn rond seksuele geaardheid en genderidentiteit. Het hijsen van de vlag markeert ook het begin van diverse activiteiten die deze maand worden georganiseerd. Vandaag is in het Nijmeegse centrum een belangrijk signaal van inclusie en acceptatie afgegeven. Op de iconische Sint-Stevenstoren is de regenboogvlag gehezen door onder andere wethouder inclusie Cilia Dame. Ik vind het heel belangrijk als wethouder inclusie om de stad Nijmegen te laten zien dat wij willen dat iedereen in deze stad mag houden van wie die wil en kan zijn wie die is. Het hijsen van de vlag is niet de enige activiteit die georganiseerd wordt om Coming Out Day te vieren. En we hebben natuurlijk Schools Out, dat is een heel mooi programma waarbij we op scholen komen om overal een gesprek hierover aan te gaan en afgestemd op de leeftijdsgroepen waar we zijn. Ik denk dat dat een hele mooie manier is. En nu in deze week hebben we ook heel veel culturele activiteiten en leuke plekken waar je door middel van film of boeken ook over het onderwerp meer te weten kan komen. Wethouder Dame benadrukt dat het nog altijd belangrijk is om dagen zoals deze te blijven vieren. Dat Nijmegen een stad voor iedereen is en dat wij ook weten dat soms mensen binnen de regenbooggemeenschap nog tegen discriminatie aanlopen en dat wij juist voor hen daar willen zijn en zorgen dat we een omgeving hebben waarin iedereen zich veilig kan voelen. Vandaag zijn de nieuwe buswaarschuwingslichten bij het Nijmeegse Centraal Station in gebruik genomen. Een belangrijke stap in de verkeersveiligheid van het stationsgebied, volgens wethouder Dame. Het systeem dat sinds deze week functioneert, maakt de drukke voetgangersoversteekplaats veiliger als er 120 bussen hier in de spits per uur passeren. Deze zaterdag vindt er bij Molenhoek een oefening plaats van de veiligheidsregio Limburg-Noord. De brandweer oefent dan met groot watertransport om bluswater uit de Maas te vervoeren naar het jachtslot Mokerheide. In verband met deze oefening wordt het snelfietspad, de Lindenlaan, het bruggetje bij de Heumensebaan en de Heumensebaan richting Groesbeek afgesloten voor al het verkeer. Dit alles gebeurt tussen 9 en 12 in de ochtend. In Nederland gaan er jaarlijks vele kilo's fruit verloren omdat het simpelweg niet van de boom wordt geplukt. Dit terwijl er tegelijkertijd mensen zijn die moeite hebben om rond te komen. Vrijwilligers van het initiatief Fruitig Idee plukken dit fruit dat anders verloren gaat om te doneren aan de voedselbank. Zo ook in Slijk-Ewijk. 4 jaar geleden is het idee ontstaan om fruit te gaan plukken voor de voedselbank. Reinoud Post, een van onze andere vrijwilligers / coördinatoren, die was tijdens de wandelingen was het hem opgevallen dat er toch wel heel veel fruit verloren gaat. Hij liep langs de boomgaard en ziet hier langs op de grond fruit liggen, appels, peren. En ook in de bomen wat dan toch fruit blijft hangen. En toen had hij zoiets van, ja, dat was eigenlijk toch zo zonde. Daar zou toch iets mee gedaan kunnen worden. En toen had hij het plan voor zichzelf opgepakt om dat te doen voor de voedselbank. Ondertussen is er een organisatie ontstaan van ruim 50 vrijwilligers die van eind juli tot november appels, peren, pruimen plukken.
Nou, omdat het eigenlijk doodzonde is dat al dat fruit verloren gaat. Gewoon de grond valt of blijft hangen tot het verrot. Het kan heel goed gebruikt worden in de voedselbanken. Ik ken Reinoud van vroeger, dus die heeft het eigenlijk opgezet. En ja, toen dacht ik, waarom zou ik niet gaan helpen? Het is mooi weer, het is lekker bezig zijn, ben met pensioen. Ik ben lekker buiten en het is voor een goed doel. De pluk- en napluklocaties zijn bij professionele fruitdelers, particulieren en gemeentelijke terreinen. En de opbrengst groeit jaarlijks. Vorig jaar hebben we 30.000 kilo geplukt. Dus dat was op zich inderdaad voor ons ook een hele mooie prestatie. En we vinden het heel leuk om te kijken of we elk jaar weer een klein beetje hoger kunnen komen. Dus je begrijpt het, onze doelstelling is ook weer 30, maar liefst 30 plus voor dit jaar. Dat gaat allemaal naar de voedselbanken. Welke voedselbanken zijn dat en hoe gaan die ermee om? Want die kunnen natuurlijk niet in één keer 30.000 kilo appels en peren verwerken, neem ik aan. Nee, wij werken voor twee voedselbanken. Voedselbank Nijmegen, voedselbank Arnhem. We hebben ongeveer de verdeling dat 1/3 gaat naar Nijmegen toe, 2/3 naar Arnhem. Voor de komende jaren zoekt Fruitige Idee nog pluklocaties. We zijn nog steeds hard op zoek naar nieuwe pluklocaties. Het liefst professionele fruittelers waar we de napluk kunnen uitvoeren. Voor onze mensen is dat prettiger plukken. We hebben meer kilo's voor de voedselbank en daarmee is iedereen ermee gebaat. Na een flinke verbouwing en herinrichting van bijna een jaar zal het Nijmeegse museum Kinderdorp Neerbos deze zondag weer herdeuren openen voor het publiek. Vrijdagmiddag vond alvast de officiële heropening plaats voor genodigden. Het museum vertelt het verhaal van de locatie die ooit de grootste weesinrichting van Nederland was. Vandaag is museum Kinderdorp Neerbos heropend. Na een jaar van renovatie is het weer toegankelijk voor bezoekers. We hebben twee dingen gedaan. We hebben het museum verbouwd en verduurzaamd. Meer toegankelijk gemaakt voor minder valide. We hebben dus een lift in het gebouw gebracht. En we hebben bijvoorbeeld een minder valide toilet gemaakt. En we hebben bijvoorbeeld deze wand doorgebroken, zodat je nu als bezoeker alle dossiers kunt zien van kinderen die hier hebben gewoond. En we hebben verduurzaamd, dus er zit overal nieuw monumentaal glas in. Dat is in verband met dat het 's winters beter geïsoleerd is en 's zomers ook voor de warmte. Voorheen heette dit museum het Van Lindenhout. Deze naam past niet meer bij dit museum. In de volksmond staat deze plek bekend als Kinderdorp. Van het Lindenhout Museum, Van het Lindenhout was de oprichter, Johannes van het Lindenhout, van het Weeshuis. Dus wel een hele belangrijke naam. Maar ja, dat was al 150 jaar geleden in 1863 gebeurd. Dus heel weinig mensen kenden van het Lindenhout. En ze dachten dan van, goh, het ligt vlakbij Lindenholt, heeft het daar iets mee te maken. En in Nijmegen is het heel erg bekend altijd als Kinderdorp Neerbos. En daarom hebben we hebben daar ook een onderzoek voor gedaan met studenten van de Radboud Universiteit. En ze hebben gekeken van, is dan een goede naam? En het mooie is dat museum Kinderdorp Neerbos, het zegt dat het een museum is. Het is Kinderdorp als de oude naam en Neerbos is dan ook de locatie. Dus mensen weten meteen, dat ligt in Neerbos. Het museum is te bezoeken voor meerdere mensen. Denk aan oud-bewoners, geïnteresseerden en schoolkinderen. We hebben natuurlijk verschillende bezoekers. We hebben mensen natuurlijk die hier echt gewoond hebben. Die vinden deze plek heel bijzonder. En daarnaast hebben we gewoon historisch geïnteresseerden. En die kunnen hier heel veel leren over de geschiedenis van Kinderdorp Neerbos. Maar ook over de mensen die hier hebben gewoond. Dirk Hoogland heeft hier vroeger gewoond. Hij vindt het fantastisch dat er nu op deze manier aandacht aan besteed wordt. Ja, ik vind het gewoon geweldig. Sowieso ben ik nu voorzitter van de stichting, dat vind ik al heel leuk. Ik ben hier gedoopt in dit kerkje, dus dat het nu bewaard blijft, dat vind ik gewoon prachtig. En het ziet er gewoon enorm mooi uit. En ik hoop dat er heel veel mensen gaan komen kijken, want het is echt uitnodigend. We bevinden ons weer even in een korte periode van rustig najaarsweer. Ook vandaag scheen de zon veel en bleef het droog. En ook de komende dagen zal dit zo blijven. Er is een mix van zon en bewolking en met een beetje geluk blijft het hele weekend droog. Wel kan het 's avonds en 's nachts flink afkoelen. Volgende week verandert het weerbeeld weer. De temperaturen gaan zowel 's nachts als overdag wat verder omhoog, zelfs richting de 20 graden. De keerzijde is wel dat dit samengaat met zo nu en dan een beetje regen. Dit was het RN7 Regio Nieuws van vrijdag 11 oktober. Kijk voor het actuele nieuws op onze website rn7.nl of in de gratis RN7 app.
De uitzending terugkijken kan altijd via ons YouTube-kanaal RN7 Online. Daar zijn ook al onze andere programma's terug te vinden. Wij zijn er maandag weer, dus voor nu een fijn weekend en graag tot dan.